Welkom in het Abel Stadion. Voor Cambuur hebben we speler Danny Guit. Welkom jongen. En voor Sportclub Heerenveen is het Gerald Sibon. De wedstrijd bestaat uit de beste 5. En diegene die mag beginnen die het dichtst bij de boel is. Enkele boel voor Guit. Sibon, nee, Guit begint. Sechste. Dubbeltje voor Danny Guit. En hij pakt die 1-0 vastsprong. Check. 26. 41. Sibon, nog 1 puur voor dubbeltje. Ja, 1-1. 30. Godsamme. Dubbel over voor Guit. 2-1 voor Cambuur. 84. 30. Dubbeltje. Hij doet het. 2-2. Dat willen we zien. 140. 100. Voor de wedstrijd. Dubbel 5. Danny Guit. Hij had hem. Hij wint van Sibon. Lekker 1-1 voor de front. Ja, dat is mooi uit Heerenveen een puntje meepakken en dat voelt gewoon lekker. En zeker tegen Sibon die hier bekend staat als een favoriet, dus goede overwinning. Ja, hij was not amused. Nee, hij was vrij stil, ja. Nou, dan kan ik naar huis. Punt voor deze week gaat naar Cambuur.